Bestemming bereik mij Henk en Heertje. In de camper op avontuur. Word abonnee en kijk met ons mee. Waar wij ook heen gaan is het ver of dichtbij. Het camperleven maakt ons blij. Wij komen uit het mooie Friesland. Het plaatje prachtig. Wij kunnen soms niet wachten om er weer op uit te gaan en op een mooie plek te staan. Ja, goedemiddag allemaal. Het is 1 uur geweest en we gaan nog even een paar dagen naar Duitsland. Even een midweekje van maandag tot vrijdag. En we willen nog even, we rijden nu eerst even naar Rheden, naar Bocholt. Er komt mooi weer aan deze week, hebben de berichten erover. Dus dan kunnen we daar even mooi in het winkelcentrum kijken. En dan zien we wel even verder. Ik dan weer wat naar het noorden, want vrijdag wil ik weer thuis wezen. Nou, daar is Geertje. Hoi Geertje. Nou, volg ons maar even dit reisje. Het wordt niet een lange reis, misschien een filmpje van een kwartiertje, misschien een half uur. Het is maar net wat we tegenkomen, hè. Oké, hey, hoi. Nou, naar een hele mooie route over de weg richting Emmen bij Westerbork afgegaan. Zo binnendoor, helemaal over, vlak bij Hogeveen langs naar Slagharen. Slagharen naar Hardenberg. En nu zitten we vlakbij Almelo. Hier hebben we even een bakje koffie gedaan. En we gaan nu weer verder. Op naar Rheden. Nou, dat was het stukje Almelo waar we net doorheen reden. En daar vlakbij ligt Enter. Mensen die we hebben getroffen bij Hypes. Ebbers is dat. En waar we even een gezellige dag mee hebben doorgebracht. Helaas gaan wij verder. Dus, maar mocht je deze filmpje zien, je kan altijd nog even in Bocholt komen, meneer. Nou, dan gaan wij verder. Nou, dit is die mooie nieuwe kasteel van de heer Bommel, volgens mij. Ja. Bommel. Ja, Bommel. Ja, en vorige keer toen we hier langs reden waren ze nog druk in de verbouwing, maar het is al open. Ja, leuk. Ja. Nog een kilometertje, dan zijn we in Duitsland. Hier is het nog niet echt goedkoper met de diesel volgens mij. Maar we zitten hier nu al nu in Duitsland. In Hemden. Stad Bocholt, vlakbij Bocholt dus. Ja. Hier ben we er. Ja hoor. Jawohl. Zo mooi al die herfstkleuren hier met die boompjes. Mooi hoor. Het is nog wat donker aan het worden, wat schemerig. We zijn nu 5:10. 5 minuutjes zijn we op de plek. Wat een mooie kleur. Reden. Wij zijn Henk en Geertje, altijd op pad met de camper door het land. Dat maakt ons zo glad, ver weg of dichtbij, elke plek. Zo, zijn we er al bijna. Een minuutje. Op ons dag en nacht. Over bergen, langs wegen. Niets houdt ons tegen, kom maar mee. Ontdek met ons, geen verlegen. Kamperen maakt ons blij, zo vrij als een meeuw. Kijk met ons mee. En dat is zo makkelijk met een navigatie, want je pakt direct een andere route. Een zonsondergang. Anders heb je hier ook zitten te keren in die kleine straatjes. Elke bocht
camper door het dal. Over bergen, langs wegen. Niets houdt ons tegen, kom maar mee. Ontdek met ons geen verlegen. Kamperen maakt ons blij. Zo vrij als een leeuw. Kijk met ons mee. Het avontuur is jouw cadeau. Stoeps volg jouw spoor. Van zandstranden tot een Vuurde Koor. We delen graag wat wij zien. Met mooie plekjes. Dat is altijd goed, hè? Langs wegen. Niets houdt ons tegen. Kom maar mee. Ontdek met ons. Geen verlegen. Maakt ons blij. Zo vrij als een leeuw. Nou, Kijk mij bij de brandweerkazerne tegenover de Aldi. Staat maar 1 campertje zo te zien. Nou, zullen we ons even zetelen. Ook nog een ambulance. Stond net even bij de brandweer, maar hij moet daar wezen, zie ik wel. De mensen komen erop af, al wat een vliegen, hè. Kijk eens aan, allemaal mensen in één keer op fietsen. Allemaal nieuwsgierig natuurlijk wat er aan de hand is. En goedemiddag allemaal. We zijn hier in het mooie plekje Bocholt. Geertje staat er klaar voor. Ja. En we gaan even naar de grote overdekte supermarkt. Arkaden. Op 100 meter afstand staan we geparkeerd, want hier voor ons is het ontzettend vol. Maar hier 100 meter achter ons was een camperplaats, daar mag je ook nog overnachten als je wil. Maar we gaan denk ik vanavond weer gewoon terug naar ons eigen leuke plekje. Dus nou, we gaan even de winkel in. Wat een luxe, wat een luxe. Geertje wil even naar binnen om die jas te bekijken. Helemaal verbond, 59 euro. Hier ook mooi spul hoor. Mooie blouses, 24,99. Mooie. Ja, daar zit ik zo in. Allemaal marmer op de vloer. Wel heel mooi hier hoor. Zo, Geertje had even een soort poncho aan. Een brede sjaal. Ja, ik vind het totaal niks, maar is het mooi? Lijkt wel een Indiaan, hè? Hiawatha. Nou, hier zijn we de winkel weer uit. En als je daar over de weg gaat, over die kruispunt, kom je in het gewone winkelcentrum gedeelte. Nog een mooie grote pompmechanisme lijkt het wel. Hier nog een grote koe in de verlichting. Nou, hier een mooie rendier of een ree. Verder ook nog wat. Dit is het nieuwe gedeelte. Dat weet ik nog wel. De laatste keer was dit ook wel klaar al, maar 5 jaar terug toen was hij nog druk mee aan het verbouwen. Of aan het bouwen. Want er zit hier ook nog een grote parkeergarage onder. Nou, Geertje rent nou hier mooi over de bregen. Daar in de verte zie je nog een mooie kerk met een mooi koperen dak. En wij gaan even naar daar beneden. Er zit een koffieding. Gaan we een bakje koffie drinken. Daar kan je zomers heel mooi zitten. En dit is een stromend riviertje. Nou, we gaan even om koffie. Zin in. Zolang we al, hoe vaak we al naar Kalkar geweest zijn, nou, dat is niet te tellen meer. Ik denk al 20 keer. En elke keer dat we dan naar de Bocholt gingen, gingen we daar altijd om koffie. En de laatste keer dat we hier altijd in Bocholt zijn, altijd daar om koffie. Dus we zitten hier denk ik nu voor de 15e keer of zo. Nou, tot later. Oh, een mooie notenkraag. Nou, hier weer een mooie beer. En daar een hele mooie roze kriesbeem. Allemaal soorten kerstballen. Leuk winkeltje. Hier een groot stijgerende paard. Daar een mooie. Ja, ik weet niet wat voor huis het is. Ik denk gemeentehuis of zo.
De weg slingert door bossen en velden, waar niemand ons kan vertellen. Grote apotheek. Bestemming De bakkerij, maar die is nu dicht, zie ik wel. Daar gaan we ook wel eens even heen. zo groot, de lucht zo klaar. Bestemming bereikt, wij zijn Alle weer schemerig, jongens. met koffie en Straks maar weer richting de camper. jij naast mij. Hier een vreemd waterornament. Radio Maar hij staat stil. een oud refrein. De wind die fluistert. Dan zijn we nog maar 4 november. En de kerstspel begint hier al in volle gang. De slee van de kerstman. Met een rendier. Daar nog een mooie rendier. Henk lacht hardop Hier die hele mooie grote de fluit. kerk. Oh, het einde hier van het centrum. Oud refrein. En dan hebben we hier nog een grote We zijn er bijna. beer. Geertje zingt van Hier bij een rum- of drankwinkel hebben ze een vitrine met allemaal leuke flesjes. En daar zitten allemaal autootjes en zo in. En hier zelfs één met een camper. Is dat niet leuk? Oh, even vragen wat die kost. Nou, dan waren we alweer aan de andere kant van de winkelstraten. Daar een grote tv. En hier die rivier weer. Nou, hier nog de Gouden Koets. Heel leuk bedacht. Kun je mooi in zitten. Paard ervoor. Henk lacht hardop, een luide fluit. De wereld wacht, maar wij staan stil. De tijd vertraagt precies wat ik wil. Een kampvuur gloeit, sterren dansen. Henk en Geertje in vakantiekansen. Bestemming bereikt, het bord is daar. De horizon zo groot, de lucht zo klaar. Bestemming bereikt, wij zijn vrij. Met koffie en verhalen, jij naast mij. Nou, we gaan het plekje weer verlaten hoor. Hier 2 nachten gestaan. Gisteren hier gisteren aangekomen. En gisteren even naar Bocholt geweest. En daarna gewoon hier weer heen gereden. Het is hier een 10 minuutjes van Bocholt. En je staat hier zo mooi. Je gooit een eurotje stroom in en je hebt de hele nacht stroom. Die meters. En zoals ik, er staan nog zoveel rode lampjes te branden die nog gebruikt kunnen worden met 40 of 50 cent erop. Dus dat kost eigenlijk ook nog niks. Maar dan moet je iedere keer wisselen. En ik heb er gisteren een eurotje in gegooid nog erbij. En er zat nog een van 1,30 euro in. Dus er zat er 2,30 euro nog. En nu ik wegging zag ik dat er nog 30 cent op stond. Dus het neemt ook nog totaal geen stroom hier. Nou, we gaan nu richting Bad Bentheim. We gaan denk ik even naar Bad Bentheim. Vanavond moet hij bij die fontein kijken. We kunnen daar even door het parkje lopen, want er wordt vandaag nog een mooie dag verwacht. Het is hier helder blauwe lucht hier. Zonnetje schijnt nu. Geweldig. Mooi weer hoor. Dus blijf ons maar volgen. Tot in, ja misschien dat we onderweg nog wat zien. En anders film ik even in Bad Bentheim. Nou, tot kijkers. Maar mensen, we zijn niet naar Bad Bentheim gegaan. Want ik zag in één keer op de app dat het daar 16,80 euro kostte nu. De laatste keer toen waren nog een tientje. Nou, ik zei dat even te overnachten. Ik zei dat vind ik wel heel veel geld hoor. Valt natuurlijk wel mee nog, maar ik zei en dan zijn we doorgereden naar Schiedorf op de boodschappen. Dat hebben we nu net gedaan, bij de Aldi. En toen heb ik even gekeken en we gaan nu, als daar een plekje is, naar Meppen. Lijkt ons ook wel eens een keer mooi. Hebben we nog nooit gestaan. Dus we rijden door naar Meppen. Weet je, dan ben je op de hoogte.
Ben ik in beeld? Ja, Geertje? zeker wel. Oh ja, ik kan even op mijn lijn hebben. Hè. Nou mensen, we zijn weer vertrokken. Gisteren zijn we niet naar Bad Bentheim gegaan, zoals ik had gezegd had. En ook niet naar dat andere plekje wat we toen hadden. Wat zullen we toen hebben? Wil ik even niks. We zijn doorgereden. Oh ja, Meppel. Oh ja, met We zijn doorgereden naar Haren. Nou, daar stonden we mooi aan de waterkant. Kon toch nog even een uurtje buiten zitten. Ik heb de mensen op het bankje. Nou, en Ja, ik heb een eindje gewandeld. Geertje heeft een eindje gewandeld. Nou, en we zijn nu nog even de laatste fase, de laatste nachtje. Gaan we nog even naar, hoe heet dat plekje? Nee, Reden. een andere reden. Een andere reden. Niet die reden bij Bocholt, maar een reden vlakbij richting Boende, die kant dan uit. Dus daar moet nog even legen en lozen, maar dan hoeven we dat morgen niet te doen. En dan zullen we eens even zien wat voor plekje het is. Het is weer een hele mooie weg hier met mooie Ja. herfstkleuren. Mooi lekker rustig aan. Vandaag is een hele mooie midweek gehad, want super mooi weer. Maar dat zal het in Nederland ook geweest zijn, maar het is nu hier in de schaduw 15 graden. Ik kan best buiten zitten hoor, in het zonnetje. Hartstikke mooi. Nou, tot later. Later. Waar zijn we hier eens? Vlak bij Leer over de Eems. De Eems. Het is al wat breder. Dan Ja. trek daar die reden. Ja. Een stuk breder. Daar in Haren is dat ik de Ems. Denk het al. Denk het wel. Nou, we zijn dus weer doorgereden, want daar stonden we bij een sportveld. Er stonden nog 2 andere camperbusjes, maar Geertje vond niks. Dus Nee. als je daar overnachten moet, is het beste doen natuurlijk. Maar het is ook nog wel een beetje vroeger middag, dus Dan de eerste weg links. we kunnen nog wel even wat hier in Leer zien. Nou, hier mooi een hartje Leer op de grote parkeerplaats hier, nou, op 200 meter vanaf het oude centrum. En dan ga ik even een stukje heen, even kijken. En hier de dorpskerk die aankomt lopen. Liep ze net ook al bij de camperplaats langs. Mooi hè, mooi kasteel. Kerk bedoel ik weer. Nou, daar de oude, ja, moet ik even opzoeken, maar heeft iets met de scheepvaart te maken. En hier, mooi pand. Daar de brug. En daar stonden we een paar jaar terug, aan de andere kant van de brug. En hier ga je zo het oude centrum in. Oh ja, woe. Hey.
En hier onze favoriete kroegje. De Stadsranke. Of Schanke. Maar nu dicht, zo te zien. Heel leuk kroegje. Oh, hij staat nog steeds aan. Ik dacht dat ik hem uitgedaan had. Maar ik zag een politieauto. Ik dacht, dan ben ik niet handsfree bezig. Mooi hè? En hier begint het nieuwe gedeelte. En hier de theedame of de koffiejuffrouw bij deze mooie bakkerij. Vroeger hier vaak geweest met onze collega's van het werk. Hier nog een informatiebordje. Nou, zoals je zag, weer de politie. Kwam terug. Nou, we gaan weer verder. De nieuwe stad in. Hier een Asian shop. Misschien even op de terugweg langs. Vind ik altijd wel even interessant. Vooral die pushy met die wuivende armpjes. Hè? Ik zie ze daar al bewegen. Voor de camper hebben we ook één uit Spanje. Een originele. Maar origineel komt allemaal uit China natuurlijk.
bestemming bereikt. Het bord is daar, de horizon zo groot, de lucht zo klaar. Bestemming bereikt, wij zijn vrij. Met koffie en verhalen, jij naast mij. De radio kraakt, een oud refrein. De wind die fluistert, we zijn er bijna. Geertje zingt vals, maar het maakt niet uit. Henk lacht hardop, een luide fluit. Bestemming bereikt, het bord is daar. De horizon zo groot, de lucht zo klaar. Bestemming bereikt, wij zijn vrij. Met koffie en verhalen, jij naast mij. De wereld wacht, maar wij staan stil. De tijd vertraagt, precies wat ik wil. Een kampvuur gloeit, de sterren dansen. Henk en Geertje in vakantiekansen. Bestemming bereikt, het bord is daar. De horizon zo groot, de lucht zo klaar. Bestemming bereikt, wij zijn vrij. Met koffie en verhalen, jij naast mij. Nou, dit is het einde hier van het mooie stadje. Of het winkelcentrum dan. Nou, dan ga ik wel even bij de haven kijken. Dit is ook mooi. Daar een bootje als een bank gemaakt. Hier een schaap, helemaal van hout. Nou, mooi hoor. Hier een biertafel of staattafel met twee mooie krukken. Dat wou ik ook nog wel thuis hebben. Allemaal houten dingen. Moet je hier eens kijken. Een motor. Helemaal een motor. Dat is gaaf.
4500 euro. Allemaal leuke dingen. Hier een eend met een fles wijn in de mond. Geweldig hoor, geweldig. Nou, nog schapen. Het is allemaal houtspul hier binnen. Heel mooi. Nou, hier midden in de haven, op een soort fietsbrug, sta ik nu. Allemaal mooie huizen hier. Even een rondje maken. Geweldig, toch? Mooi hier hoor. Schitterend. Nou, nog een paar kilometer, dan zijn we weer in Nederland. Zijn we mooi even een paar dagjes weg geweest. Mooi weer. Het is nu vrij mistig onderweg. Dus we gaan nog even over Oude Pekela. Daar moet een goede slager zitten met lekkere droge worst. Dat heb ik van mijn broer, hè. Die had er geweest, dus die zei dat hij heeft lekkere worst. Dus daar zullen we nog even langs rijden. Komen we toch vlak bij de buurt langs, hè. Mooi ben door weer naar huis. Nou. Oh, ik kan hier ook nog even tanken. Nou, tot later. Zo, hier even diesel getankt. Voor €1,55. Dat ging dikke 90 euro in. Slaan bij het stopbord rechtsaf. Nu geeft het kilometerklokje weer aan dat we 1030 kilometer kunnen rijden. Ja, het hangt natuurlijk wel af van hoe snel je rijdt allemaal, maar wij rijden heel rustig. Dus, ja. Zo, richting Nederland. Nederlanden, nog 1 kilometer. No. Dit is het weer, mensen. Nederland. Makkelijk weg dat je vuurwerk mee wil nemen uit Duitsland, want totaal geen controles hier, hè. Als je over de Rijksweg gaat wel, sta je in de file. Hier de oude douanepost. Komen we straks bij Frieselo langs, waar Willem en Trilby wonen, maar die zitten nu in Spanje. Kun je ook volgen op YouTube, hè? Camperuitje. Nou, en hier ga je dus dan linksaf naar Frieselo. En daar zit die mooie camperplaats, het Loosterstee. Heel mooi plekje. Altijd bezig om het nog mooier te maken. Echt een bezoekje waard. En mooi dicht bij Duitsland. Dus, nou, we gaan weer verder. Oh, Drentse Friesewold. Alweer vlak bij Smilde. De grote televisiemast staat hier links van mij. Hier net voor Oosterwolde, hier rechts, nou je wilt niet kijken hoe ver, allemaal zonnepaneel. Ontzettend veel. Wat een landbederving. Ik snap wel dat het moet, misschien, voor de energie allemaal. Maar dit is wel heel erg hoor. Masterchef. Hier even een tunneltje bij Oosterwolde, Venekoten. Nou, het Jarenfles alweer rechts. Jongen, met een paar minuutjes zijn we weer thuis. Dus iedereen weer bedankt voor het kijken. Geef een duimpje. En klik op het belletje om geen video te missen.
En was je nog geen abonnee, word abonnee zou ik zeggen. Hartstikke leuk. Kost niks. Ja. Dus tot de volgende keer. De groetjes van bestemming. Bereikt mij Henk en Geertje in de camper. Word abonnee, klik op de bel en mis geen filmpje. Tot de volgende keer.